hier in Van Waarden, wat gebeurt hier? Ja, we zetten een evenementje voor heel Van Waarden, voor het krabetsjetten, al jaren. Voor heel Van Waarden, zo zo. Ja, maar dan komt er echt nog wat deel, denk ik, of net? Vanmiddag komt er een bergvalk. Ja, dan hebben we de tent vol. Hoeveel bussen heb je hier te lezen? We lezen ongeveer 30 bussen. Ongeveer 30 bussen, ja. Dat is al mooi menig. En hoeveel kilo karbid mag je wel net voor komen om heel daar wat te zitten? Ja, per persoon een kilo ongeveer, de rest maak ik mee. En wat gebeurt hier dan verder in de tent dan? We gaan een live bandje houden erin. En die hebben we gewoon aangehoord en die spelen mooi van een mooi feestje hier. En Koos en Vera van de buurt die komen hier. Verrassend dichtbij. RTV